Hoewel de winter nog op een wachtje lit, stie Grauw joert al in het teken van de Overstedentocht 2014. Haast 100 benammen jonge deelnemers strijden daar om het wereldkampioenschap Klunen. Goed hoor. Goed zo. Hoe gaat het? Goed. Goed zo, Renke. Goed. Goed zo. Zet me even op, ziekje. Hopla. Succes, hè? Hoe gaat het? Nou, best wel zwier. Maar waarom weer zo zwier? Maar die redens, daar kan je net rug op rennen. Dan ren je scheef op en dan ga je engels een beetje stikken. En ben je met vol? Ja.